Nou ben ik niet in Brabant, maar we zitten er niet ver vanaf. En als jullie dan zelf denken, vrouwen uit Limburg, dan komt het eigenlijk die boodschap hetzelfde. Meiden uit Limburg zijn stiekem zoeter dan de vlaai. Modellen uit Friesland, erg mooi, maar een beetje saai. Keuzemeid uit Utrecht, je zal het niet snel vergeten. Maar de vrouwen uit Brabant zijn net ietsjes beter. Terwijl ik mijn sigaret uitdruk en zo'n beetje verder zit te mijmeren, komt mijn meisje op het balkon bij zitten. Ze schuift in een stoel aan, vat een sigaretje, een American Spirit uit het oranje pekje, de lichtste die er zijn, en zegt: rust. Ga je nog eentje? Ze biedt me een sigaretje aan. Ik zeg gezellig, eentje nog. En dan bel ik even naar huis. Geen vader meer die u zegt wat te doen. Geen moeder meer voor wat troost en voor een zoen. Gans alleen. Met zoveel mensen om u heen. En thuis komt jij pas thuis. Zodra jij je ogen sluit. En rust. Vind jij ooit rust? In de armen van een man die jou 's ochtends wakker kust. En daarom blijft het leven opvreten voordat het ons opvreet. Of zoals Jim Morrison in 1970 al zei: I don't know what's gonna happen, man, but I wanna have my kicks before the whole shithouse goes up in flames. Nou, dan doen we er nog een. Dank u wel, dank u wel.